Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero Año y Felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas, I wanna wish you a Merry Christmas, I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Humor. Nou, goedenavond hè. Daar zijn we dan weer. Er zijn een aantal beelden binnengekomen. Weer op de valreep. Die hadden wij pas maandag verwacht. Toch nu vrijdagmiddag. Geweldig. Want dan kunnen we dit weekend tenminste al gaan verkopen. En kunnen jullie op bezoek komen als jullie dat willen. Nou, dit is dus de lang verwachte sleigh with candle ring. Dus hier past een grote kaars in. We hadden geen stompkaars bij de hand, maar oké, dat is het idee. Dus hier moet een kaars in. Dit is een artikel wat binnen is gekomen en meteen al retired is. Kijk hier. Dus, er zijn er flink wat in pre-order besteld. Iedereen die er eentje heeft besteld, gaat hem ook krijgen. Maar we hebben er nu nog maar 5 over. 5, hè? 4 of 5. Ja. Die hebben we net geactiveerd op de webwinkel. Want we hadden hem op 0 staan. Omdat we niet zeker wisten hoeveel er aan zouden komen. Dus nu weten we dat we er 5 over hebben. Maar we kunnen ze ook niet meer bijbestellen in Engeland. Daar zijn ze ook al op. Dus als je zo'n mooi centerpiece wil voor op het midden van je tafel. Hij komt in een prachtige doos. Kijk hier. Een goede doos om hem in te pakken hè, na kerstmis. Nou goed, we hebben er nog 5. Dus als je wilt, dan moet je denk ik snel zijn. Want die zullen na kerstmis wel op zijn. Dus je kunt een order maken en dan wordt je opgestuurd. Of je kunt een order maken en dan zeggen ik kom hem ophalen. Maar het is wel verstandig denk ik om hem te betalen. Omdat mensen die een order betalen, Hugo zit me uit te lachen. Mensen die een order betalen, zit er heel lekker gelet kan ik zitten bij jou. Iemand die niet betaalt. Dus als je hem heel graag wilt, dan zou ik hem gewoon in de webwinkel betalen. Of dit weekend komen ophalen. Ik lach met jou. Okay. En we doen 1 per persoon. Ja, zodat kunnen we meer mensen blij maken. Dus we hebben nog maar 5 en we willen graag 5 personen blij maken. Dus het is niet zo dat je of er 4 of 3 mag 4 kopen. 4 of 5. Ja. Dan, even kijken. Deze is niet nieuw, maar is wel weer even terug op voorraad. Die was uitverkocht. Die is weer binnengekomen. Een hele leuke genomen. We gaan er nou wat sneller doorheen. Want ja. Anders dan, die is heel leuk. Die vind ik zo leuk. Dit is de favoriet van Hugo. Die is wel nieuw. Ik weet zo even de prijs niet uit mijn hoofd, maar goed, staat op de webwinkel. Artikelnummer? Zal ik dat even met mijn brilletje oplezen? Artikelnummer 60-12-370. 60-12-370. Ja. En wat staat er? Happy Ever After. Ah. Oh, goed, nou, dit is een mooi engeltje. Vandaag ook alweer verkocht. Dus daar hebben we er trouwens ook heel weinig van binnen gekregen. Van de meeste spullen krijgen we er weinig binnen. 609587. Die is ook alweer uitverkocht in Engeland. De meeste spullen zijn al retired voordat ze überhaupt binnenkomen. Dus, en dat gaat volgend jaar nog zo door. Want er wordt veel te weinig geproduceerd. Of in ieder geval laten ze te weinig overkomen. Deze is ook prachtig. Die kan ik niet laten staan, want er valt om. Nee. Het is echt een hanging ornament. Ja. Dus die moet ook hangen. Ja. Och, wat leuk. Lindom. Nou, dat is die. Dan, voor de familie Meijer hebben we 5 nieuwe grenzen. Die staan nog niet op de webwinkel. Ik weet ook niet of Hugo de tijd ervoor krijgt. Hij gaat zijn best doen. Maar dit zijn 6 nieuwe beelden. Waarvan 3 hanging ornaments en 3 grote beelden. En wij kwamen erachter dat we ze nog niet eens op de webwinkel hadden staan. Dus nou, als we daar die weekend tijd voor krijgen, dan gaan we dat doen. Okay. Ook van deze hebben we maar een beperkte hoeveelheid. Volgens mij niet meer dan 10 stuks. Dus dat is allemaal heel weinig. En in Engeland zijn ze ook weer op. Dus ja, ze hadden gewoon heel weinig laten overkomen. Maar dat vinden we ook leuk een keer. Dat er van alles gewoon een beetje
weinig is. Dat het niet in massa gemaakt is. Dan, even kijken. Een sneeuwpop. Die is ook heel apart, hè? Die bom is ook gemaakt. Ja, hebben we nog niet eerder gehad, hè? Zal ik een nummer laten zien? 60-111-60. Die staat op de webwinkel, kun je gewoon bestellen. Dit is nog een andere sneeuwpop, een wonderland, hè? Ja. Oh, ik zal even zo doen. Ik kan nu gewoon eerst, als ik hem eerst zo laat, en dan pas het nummer. Oh, een hondje. Nou, doe serieus, niet gezien. Man, doe serieus. Ja, serieus. Doe even serieus. Niet lang wachten. Nee, je moet toch een beetje door, want we hebben veel te laten zien. 60, 11, nee, niet lang wachten met 6, 8, 8, oh. 60, 11, 6, 8, 8. En dan nog een kleintje. Dan heb ik meteen voor de vorm even de grote naast gezet. Die was er vorig jaar. Daar hebben we nog wel een paar van, maar die wordt niet meer geproduceerd. En dan krijgen we een jaar later, dat is heel vaak met die hanging ornaments, krijgen we het hanging ornament van die... In dezelfde vorm. Daarbij. Ja, dus misschien ga jij wel een combinatie erop zetten, als je het hebt. Oké. Dat is trouwens met meer... Ik vind het heel mooi, die cardinals allemaal. Is echt een... Jammer dat die hier niet voorkomt, hè? Nou, hier hebben we nog even die engel om te laten zien... Dat die even hoog is als de nieuwe, maar in verhouding heel goedkoop. Dit is een engel uit 2017, daar hebben we nog een paar van. Maar met de huidige uurlonen en de huidige transportkosten zie je dat beelden duurder worden. Deze is dus alweer 229 of 220. Die heeft verlichting hier. Hè? Ja, heb ik nog niet aan. Ik kan even kijken of ik dat kan doen, maar... Volgens mij had ik een filmpje gemaakt op het artikel. Dan moet je die batterij er eerst activeren, hè? Ja, dan ga ik dus... Oh ja, och, ja, wat leuk. Kijk, wat leuk. Dit is ook paarsblauw, hè? Dat past goed bij die kleur. Wat ik aan het vertellen was... De uurlonen zijn de laatste jaren natuurlijk enorm gestegen. Want deze is 2022, deze engel. En... Doe ik even zo. De andere engel was 2017. Dus dat is toch 5 jaar terug. En... Omdat de uurlonen nu zoveel hoger zijn en de transportkosten zoveel hoger zijn, is zo'n beeld ook in aanschaf nou duurder. Dus de prijzen van alle James Shore beelden lopen gewoon op in de loop van de jaren. De gros van verzamelwaarde. Maar goed, hier praat ik puur over fabriceren. Dus het schilderen en het, de materiaalkosten en de transportkosten. Hier is de kleur van Paramour weer. Paramour, ja. Hè? Dat is zo heet het. Die heeft een hele mooie Jugendstil schwung, hè, zit er zo in. Het is geen Jugendstil beeld, maar ja, dat is wel heel mooi. En hier ook die haren die zo, hè, alsof het in de wind staat. Dat is echt prachtig gemaakt. Dit beeld is retired. Kijk, er zit al een gele sticker op. Retired item. Dat wil zeggen, Engeland heeft hem niet meer op voorraad. Wordt ook niet meer gemaakt. Komt volgend jaar niet terug. Dus we hebben er nog een aantal voor de vrije verkoop. Zijn er ook een aantal besteld. Maar het is allemaal kleine hoeveelheden. Dan zie je hiernaast meteen de kerstgroep die binnen is gekomen. Die heeft ook diezelfde glans erover. Dat paarsblauwe en ook met goud. Is mooi, is ook wat groter dan normaal de kleine kerstgroepjes, zeg maar. Alleen hij is niet uitgebreid. Dus soms zitten er de koningen bij en de herders. Nou, dat is bij deze dan niet. Het is een vierdelige set. Het is alleen een heilige familie. Maar hij is toch heel mooi gemaakt. Kindje Jezus weer op de hoge kribbe. Ja. Marion had hem besteld. Hè? Trouwens, Marion heeft de grote engel ook. Ja, er zijn veel ook. Mensen... Zag ik vandaag een pakbon. En Sandra, nou, ja. Had hij hem ook. Ja, ja. En we gaan hem versturen. Want dan in echt deze een week een doos verstuurd. Had ze op Facebook gezet. En nu sturen wij maandag. Die engel. Ho, nog niet beloven. We gaan ons best doen. Kijk, hier is nog een hanging ornament. Dan gaan we daar naartoe. Ik ga wel beloven. Oh, Sandra. Hugo gaat beloven. Ik ga Sandra. Dit weekend inpakken. Nou, Sandra, ik moet zeggen. Hugo, die had nou een keer gedacht en gehoopt dat jij uit de
doos getrokken zou worden met de verloting. Hij zei, nu is het een keer tijd voor Sandra en Nijs. Ja, ik gun iedereen, maar ik hoop een keer Sandra. Ja. Volgens mij heeft nooit iets gewonnen van de winactie. Daarom gaat hij jou nou zo snel versturen maandag. Even kijken, hier is nog een engel. Hanging ornament, dus we hebben twee hanging ornamentjes. Dit is trouwens degene die hierbij hoort. Vorig jaar is deze uitgekomen, Bereavement Angel. Nu komt hij dus weer in het klein uit. En die andere ga ik er ook bij zoeken. Even kijken, waar hebben we die? Ja, dat is deze. Dus dat is de sport tegenwoordig hè, van Jim Shore. Om het hanging ornament 1 jaar later uit te laten komen, zie je? Ja. Grappig, hè? Ja. Dadelijk laten we nog een paar voorbeelden zien. Dus die engel is nog te koop. Er staat intussen een retired sticker op. Want die wordt niet meer gemaakt. Ook die en die engel zijn allemaal nu in kleine hoeveelheden. Dus dat is ook maar 1 jaar. Nou, we gaan snel verder. Hier is een hanging ornament bijgekomen met een gnome. Dat is draaibaar. Hè? Dat is echt grappig. Wat staat er? Voor de holiday. Gnome voor de holiday. Gnome voor de holiday. Dus die kun je draaien. Die heeft gewoon de prijs van een hanging ornament. Hanging ornamenten zijn adviesverkoop allemaal €27,50. En wij verkopen die dan met de korting, vaste klantkorting voor €23. Of hier in de winkel. Hier in de winkel, online, moet je dan op €80 zitten. Maar ja, dat weet jullie intussen wel. Hier hebben we nog wel van een paar jaar terug ook deze. Die was ook draaibaar. Event, ja. Social event, sign session. Dus die is ook nog gekomen. Wacht, we willen die laten zien. Share a message of good cheer as you had gnome for the holidays. This festive and fun rotatable. Jim Shore on rotatable. is perfectly priced for any gnome. Rotatable. Leuk hè? Okay. Draaibaar. Nou, dit wil ik natuurlijk heel even laten zien, want kijk. Draaibaar. Dit is de oude, dit is niet drie koningen, maar die lijkt er een beetje op. Hè. Deze hadden we dus nu nieuw binnengekregen. En hebben al laten zien in het vorige filmpje. Maar nu zie ik deze weer staan, de retired item. Ik weet niet van wanneer die is. Even kijken. Oh, staat geen. Ja, 2015. Kijk, die hebben we dus nog. Heel mooi beeld. Dan heb je meteen een kerstgroep, hè? Kijk, ja. Die kun je ophangen aan de muur. Schroef je aan de muur, hang je hem zo aan de muur. Is ook een diorama? Ja, dat is ook een diorama. Die komt ook zo naar voren. Hè? Hmm. Maar goed, dat is niet nieuw binnengekomen, maar wilde ik toch nog even laten zien. Die hoort bij de diorama's serie. Hè? Er is een serie, weet je, een show series op onze webwinkel. Dan gaan we verder. Baltic Santa, zaten veel mensen op te wachten. Ja. De Baltic Santa Groot ga ik even snel pakken. Dit is de hanging ornament. Die is ook al uitverkocht. Waar staat die? Hier al. Ik ga tussendoor dit laten zien. De mooie hanging ornament Christmas Together. Kijk. Dit is de Baltic Santa Groot. En die hebben wij nog wel, maar wordt ook niet meer gemaakt. Is ook al retired. Is heel snel gegaan dit jaar. Ja, dat krijg je als die aantallen zo laag zijn. Die is binnengekomen. Pint Santa. Hier nog een Pint Santa met een cardinal. En die is een set op de site. En Mirna die twee, ja? Heeft vandaag gestuurd. Ja, dat is nummer 6011480. En dan is dit 481. Want je hebt ze inderdaad als een set erop staan. Ja. 6011481. Hier nog een prachtig hanging ornament. Die zal natuurlijk ook weer €27,50 zijn. En met vaste klantkorting €23. Leuk hè? Ja. Ja. Dus die kun je in de boom hangen. We gaan verder. Die. Daarvan is de grote uitverkocht. Helemaal weg, weg, weg. Wij hebben nog 1 exemplaar voor ons museum. Maar vorige week of de week ervoor is de allerlaatste verkocht. Dat was een beeld van vorig jaar. 12 Days of Christmas, nu hebben we het hanging ornament, maar ook daar zijn er weinig van. Dan, deze hebben we ook nog een grote versie van, pak ik ook even. Moet ik hem wel kunnen vinden, hier.
Dit is zo leuk met de kop. Retired item op. Zal ik het hier ernaast zetten? Ja, denk je, als je maar voorzichtig doet. Kijk, dat is die. Leuk, hè? Ja. Dan ga ik die ook zoeken. Er zijn beelden van vorig jaar. Dus vorig jaar kwam die grote beeld binnen en nu een hanging ornament. Leuk voor een combinatie. Als je zet ergens thuis zo'n Santa en kun je ergens een hanging ornament hangen zo ergens achter. Nou, ik kan dat is een mooie combinatie. Vinden. Ja. No. Hij is er nog wel, maar misschien hebben we hem nog niet uitgepakt, moeten we nog even doen. Die is Anita. Anita, regel dat. Kijk, leuk hè? Nee, Anita weet precies waar staat. Hanging ornament, ook genoom met starfish, met zeester. Ja, van de Coastal serie. Dan ga ik die sneeuwpop niet even pakken. Ik ga verder met de Coastal serie van... Nee, wacht eens even, kijk. Zo'n nou die humor, die is ook van vorig jaar, is ook retired. En nou komt de kleine. Zie je, dus van al die beelden van vorig jaar, waar vorig jaar de grote van kwam, komt dit jaar de kleine hanging ornament. Leuk. Had je die al gedaan? Nee. Ja. Ik was bezig met deze. Hugo. Die is heel apart. Ja, dus alsof Hugo. Het zand is, hè. Een sneeuwpop, maar dan Coastal. Dat is toch helemaal geweldig. Ja. En gemak van... Zand in plaats van sneeuw. Dit is allemaal leuke dingen van Jim Shore. Dan hebben we, gaan we verder? Oh ja, die zijn echt die leuk. Die zijn ook als set erop, of niet? Denk ik wel. Alleen ik dacht dat kleine waren. Die zijn heel groot. Wil je nummer hebben? 60111485. Ja. En... 6011484. Ook dit zijn weer allemaal beelden. Die zijn al retired op het moment dat ze uitkomen. Maar goed, we hebben nou voorraad gekregen. Die zijn echt leuk. Kijk. Even kijken, mijn prijskaartje. Nou, ik ga verder met Peter Rabbit. Peter Rabbit. Er zijn er vier binnengekomen, er komt er nu nog één binnen, Carve by Heart, de grote, die hopen wij volgende week dan te krijgen. Die zal weer bij een andere zending zitten. Deze kun je allemaal op de webwinkel bestellen. Er is een nieuw storyboek uit. Dit is het oude storyboek van vorig jaar. Kijk, die zijn vergelijkbaar in grootte. Dus dit is een nieuw storyboek. En dan, hier is Peter Rabbit die de post op de brievenbus gooit. Er is een pagina bij Jim Shore speciaal voor Peter Rabbit, dus kun je allemaal vinden. Dit is ook leuk. De Peter Rabbit verzameling wordt langzaam uitgebreid, maar niet met heel veel beeldjes. Het is ook wel leuk dat er ieder jaar een paar komen. Er hoeft ook niet in allemaal in één keer heel veel te zijn. Dan blijft het ook leuk en spannend. Nou, die... En dan hebben we nog deze. Die hadden we al wel. Maar die was uitverkocht. Die hebben we nog een paar binnengekregen. Support Our Troops is eigenlijk een heel Amerikaans beeld. Maar toch hebben we aan verschillende Nederlandse klanten dit verkocht. Mensen die toevallig in een leger werken of wat dan ook. 6003975. Prachtig gemaakt. Zeel ondiep, hè? Kan ik het even zo zetten. Zeel vlak. Zo'n pleek, zoiets, hè? Ja. Oké. Okay. Dus dan zijn we er hier doorheen. Oh, wacht, deze wil ik nog even laten zien. Wacht even. Want hiervan zijn een paar beelden, maar toch mensen... Oh, sorry, je moet daar naartoe. Ja, doe ook eens iets, man. Even kijken, deze. Die was uitverkocht. Hebben we toch nog een paar exemplaren van kunnen krijgen. Dus daar zijn we blij om. Die staat hier even op die beest. Ik tel hem even op. Kijk, er waren die losse beesten die we ook intussen hebben. Vrij groot, vrij zwaar. Kun je zo'n beeld opzetten als je dat een beetje extra wil benadrukken thuis.
Dus die kun je bestellen. Ik zal je het nummer geven, want nu hebben we er nog een paar. De 6010820. En kijk. 6010820. Dus stel dat je die wilt, dan moet je er niet te lang mee wachten. Dat geldt ook voor deze. Wacht niet te lang. Dat geldt ook voor deze. Die Event Santa. Daar hebben we nou iedereen die er eentje besteld heeft, volgens mij toch uitgeleverd. En daarom weten we dat we er een paar over hebben. De enige die hem nog moet ophalen zijn Cor en Marloes. Maar verder heeft volgens mij nu iedereen die het beeld hem besteld heeft hem gekregen. En deze ook. Kijk, die staat op een kleinere base. En dit is ook een Event Santa. Daar staat ook op de foto uit de catalogus. Omdat het merk van Jim Shore dit jaar 20 jaar bestaat. Ook die hebben nu een aantal extra gekregen. Dus daar wisten we ook niet precies van hoeveel we er zouden krijgen. Nou, dan denk ik dat we er hier doorheen zijn. Dan wil je nog die snoepjes laten zien. Ja. Nou, ja. Even Snoopy. Aan de andere kant. Ja. Is dat nou niet humor? En deze ook. Patrick, hier heb je op de website maar ieder vier staan, hè? 4 en 4. Dus Snoopy. Santa. Verkleed als Santa. Is een groot beeld. Ik weet niet hoe groot was die, hoor. Je hebt net nagemeten. 30 centimeter. 30 centimeter. En je kunt hem vinden in onze webwinkel onder het nummer 6010196. Er zit al meteen een retired sticker op. Want hij is binnengekomen en meteen uitverkocht. En we hebben maar 4 volgens mij. Ja. En deze is geweldig. Dat is een kerstal Snoopy. Als je die ziet, dan moet je gewoon lachen. Ik denk dat ik wil een van die. Nou, dit is helemaal super. Een kerstgroep, maar dan Snoopy. We hebben er heel weinig van, hè? Dus dat zeiden we net al. 4 stuks staan er op de webwinkel. Hier, Woodstock als kindje Jezus. Nou, dit is helemaal geweldig. Een kerststal, een Snoopy kerststal. Het is geen Jim Shore, het is van Possible Dreams. En Possible Dreams maakt altijd beeldjes met stof. Ook de kerstmannen en zo, hè. Dus er was net ook bij die Santa van Snoopy, dat hadden we eigenlijk er nog niet bij gezegd. Mag ik eentje hebben? Ja, mag je nemen. Bij ons thuis? Als kerstcadeau. Oké, okay. Dus ik kreeg van Oceana als kerstcadeau. Kerstcadeau. Ik vind het geweldig. Nou, dit is Lucie, hè. Lucie verkleed als Maria. Dan hebben we, zeg het eens even Hugo. Charlie Brown. Verkleed als. Jozef. Dan hebben we. Woodstock. Verkleed als Jezus. Geweldig. Kindje Jezus. En Snoopy is ja, een van de. De herder. Oh nee, de koning, hè. Een van de 3 koningen. Een van de koningen, want die heeft een cadeau in de hand. Ja. Dus hij bestaat maar uit 4 delen. Het is een 4-delige set. En het is dus gemaakt met stof en de oplage is heel klein. Geweldig. Hier is de doos. Het komt in een prachtige doos. Is toch mooi om cadeau te geven? Ja. Nou goed, dat is jouw kerstcadeau dan. Oké. Okay. En deze komt ook in een hele mooie doos. Ook mooi om cadeau te geven. Kijk. Dus, we hebben er maar een paar. Je kunt ze bestellen. En het kan best zijn dat ze na dit weekend op zijn. Dus als je dit filmpje pas later ziet, controleer dan even goed in de webwinkel of ze al uitverkocht zijn. Ja, hier dus 6010198 is de kerstgroepje. En 6010196 is Snoopy Santa. Oké, okay. Nou, mooie kerstcadeaus. Ja. Dat was het voor vandaag wat er nieuw is binnengekomen. En als wij weer meer nieuwe spullen hebben, komen we weer bij jullie terug. Nou, groeten. Doei. Feliz Navidad, Prospero Año y Felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.